De tegenstanders kwamen juist er manmachtig al op de rietsgeerkomsten van de Frieske Marren. Met 3 bussen kwamen ze naar de Jouwerta. En ze lieten flink van haar neer. De gemeente Rieën had besloten pas in januari op een nij te praten over de samenwerningsplan. De actievierders lieten weten dat het de 3 mei voor de Rieën net makkelijker op worden zal. Ik hier zijn Rieën, je geeft de hitte eerjappel nou vooruitskomen. Maar ik weet zeker als die straks weer komt dat die nog hieter wezen zal dan nou. We gaan nog meer motiveren waarom een nee gewoon kan en heel duidelijk is. En dat samenwerking net past in Dieselmar. Het verzet is nog altijd groeiende. De teller van een online petities die ontjuist er op rond 8000, maar de actievierders hebben besloten die no langer riepen te houden. Ik heb zo'n net alleen nog maar actie te vieren in het winningsplak bij Oude Maddem. Wat met ons gebeurd is in de tussentijd is dat wij eigenlijk opscoren, want uw standpunt weer dus geen samenwerking in de IJsselmar van Gasteland. Maar we zijn nou eigenlijk zover dat we daar wel een geen samenwerking in de IJsselmar van de hele Frieske Marrenkust.